Gabriel? Was het goed zo? Ja, prima. Ja, het is helemaal duidelijk, hè. Kijk, er is een goede kant en een koeie kant. En zullen we allebei... Maar mag ik even onderbreken? Hoezo? Is de nu onderhand afgelopen met die flauwekul? Probeerde voor het zoveelste keer God te spelen? Oh, ik speel voor God? Ja. Kan ik het helpen dat het beneden zo'n zootje is? Annie zit de hele dag maar wat op je orgel te spelen. Laat de wereld aan haar lot over. Ja, er is een zootje beneden, ja. Maar dat Annie het wereld aan haar lot overlaat, hè, wil nog niet zeggen dat jij... Wat doet Annie dan? Ah, de wereld naar de Filistijnen. Nou, dan schep ik toch even een nieuw wereldje in een dag of zeven. Dat is lekker makkelijk. Oh ja, lekker makkelijk. En wat doe jij dan, hè? Behalve hier en daar een wondertje en de verschijning in een of andere timmerwerkplaats? Nee, jij met je smetvrees. Kijk je wel even uit wat je zegt. Hé, rustig aan, alsjeblieft zeg. Laten we een beetje aardig blijven voor elkaar, ja? Wat is er nu eigenlijk allemaal aan het hand? Dat probeer ik jou het hele tijd al duidelijk te maken. Gabriel hier, die heeft de brugwachter naar boven gehaald om achter jouw rug om baasje van het wereld te kunnen spelen. Nou, zo is het niet helemaal gegaan, hoor. Ik heb inderdaad op eigen initiatief min of meer de brugwachter naar boven gehaald. Of heb ik dat gedaan? Nou, snap ik er helemaal niks meer van. En ik er net zo min. Nee, dat heb ik gedaan. Nee, dat heb ik gedaan. Jij dacht dat jij verantwoordelijk was, maar dat was ik. Jij. Maar ik liet het allemaal aan hem zien. Je bedoelt de brug der zuchten, de luchtbrug, Keizerinnedaal, de kermis. Ja. En de Eda? Ja, dat snapte ik ook niet helemaal. Nou, die kwam per ongeluk voorbij. Per ongeluk? Hier, Brugmans is toch ook niet per ongeluk gehaald? Nee, hij is de persoon die tussen twee kanten in staat. De goede en de kooie kant. En waarom liet je hem dan het was in de knaal zien? Dat heb jij mij laten doen. Ja, want Gabriel heeft papieren van jou gevonden. Met daarop maan en was en toen wist je... Maar daar maakt Gabriel een klein denkfoutje. Stond daar maan en was? Of was en maan? Van de wassende maan. Ja, dat zou ook kunnen, ja. Misschien wel, ja. Jij las wat je graag wilde lezen. Maar door het wassen in de kanaal te laten zien, toonde je weer hoe mensen tegenover elkaar staan. En zo zit de wereld niet in elkaar. Mensen staan niet tegenover elkaar. Maar tussen mensen is liefde. Kijk, zo ken ik er weer. Verrek, Gabriel. Dat klopt. God nou het zegt. In elke scène was liefde te zien. De tuinman die flirtte met de dienstmeid. Het huwelijksaanzoek bij de brug. Dat verliefde stelletje op het kermis. Ja. Ja. En het kassameisje en de vakkenvullen in de Eda. En de twee die de kamer van haar oma leeghaalde. Waarvan het moeder het was deed in de kanaal. Het maakt niet uit aan welke kant je woont. Door de liefde vind je elkaar. Ja. Maar wacht eens. Waarom heb jij de brugwachter gehaald die ik dacht te hebben gehaald omdat ik dacht dat ik daarmee mijn plan kon uitvoeren? Jij ziet dus net als ik twee kanten, Annie. Dat zie je helemaal verkeerd, Gabriel. Ik heb Brugmans niet laten komen omdat hij iedere dag tussen twee kanten stond, maar omdat hij iedere dag getuige was van echte liefde. Ik snap het niet. Wat bedoel je nou, Annie? Nummer dat ik oefen op de orgel is niet maandag wasdag. Maar dat heb ik geschreven over de wassende maan. Ik snap het. Want in die wassende maan, boven het kanaal... zag ik elke dag de zwanen. De hele dag. Twee zwanen in het kanaal. Thank you.
verbind onze namen aan een brug van geluk. Water brengt ons hier samen, pluk de dag, liefje, pluk. Voor altijd verbonden aan de stad, ja na ja. Voor altijd verbonden als twee zwanen met elkaar. Ik wil dansen, ik zing de melodie van de maan. Ik wil dansen, ik lig in de wassende maan. Ik wil zingen, ik dans in het licht van de maan. Ik wil zingen, ik dans het lied van de zwaan. Kijk ze dansen, zie ze draaien, kom gauw hier, pak mijn hand. Hoe ze vleien, hoe ze zwaaien, fier en statig, elegant. Zo verwaterd wat was, zingt de zwaan een nieuw lied. Alles voor ons krijgt vleugels, een nieuw refrein en het verschiet. Ik wil dansen, ik zing de melodie van de maan. Ik wil dansen, ik lig in de wassende maan. Ik wil zingen, ik dans in het licht van de maan. Ik wil zingen, ik dans het lied van de zwaan. Ik lig in de wassende maan. Ik wil zingen, ik dans in het licht van de maan. Ik wil zingen, ik dans het lied van de zwaan. Verstrengeld als zwanen de zon tegemoet. Verstrengeld als zwanen en alles komt goed. Verstrengeld als zwanen de zon tegemoet. Verstrengeld als zwanen en alles komt goed. Ik wil dansen, ik zing de melodie van de maan. Ik wil dansen, ik lig in de wassende maan. Ik wil zingen, ik dans in het licht van. Ik wil zingen, ik dans het lied van de zwaan. Zo, meneertje, het is klaar. Het hoeft eigenlijk nou alleen nog maar te... Drogen. Drogen. Kunnen wij... Beuren. Afrekenen. Ja, ik ga zo mijn portemonnee pakken. Maar lussen jullie misschien nog een kop koffie en een stuk taart? Nou, omdat je zo aandrinkt, lekker. Is er genoeg taart voor iedereen? Oh, jawel hoor. Onze zoon die heeft geholpen, net als met dat brood en die vissen. Dus dat komt wel goed. Nou, dan haalt iedereen er maar bij en dan zetten we er met z'n allen een streep onder. Oh, dat is goed. Taart! Nou, dan doen we er wel even een tafelkleedje overheen, hè. Dat is wel zo gezellig. Zal ik hem even halen? Nee, dat is niet nodig. Ah, kijk.
Wie is er? Waar stond jij nou te kijken? Ja, dat weet ik niet. Het is toch krek alsof ik dit plaatje eerder gezien heb. Tja, wereldvrede brengen valt nog niet mee. Nee, maar er is gelukkig al een beetje meer vrede in de hemel, toch? En dat was ook heel wat waard. O ja, nog één ding. Nee, jij mag niet meer terug naar aarde. Nee, dat bedoel ik niet. Maar is het nou de knaal of het knaal? Het. Nee, de. Het is. Wat het lijkt, en als je goed kijkt, krijg je zware gelijk. De zwanen van de knaal vertellen een helm ons verhaal van hoe je verbonden. En ja, na ja, het liefst het leven, het liefst het leven. Wat het lijkt, en als je goed kijkt, krijg je zwanen. Dat God Helmond dit hart bewaarde, zij is cadeau.